Een puinhoop op de snelwegen door de sneeuw van vannacht en vanochtend. Het is echt een flinke hindernisbaan om in Lelystad te komen. Ik ben onderweg naar Lelystad. Tussen de Ketelbrug en Muidenberg staat 35 kilometer. Ja, en daar moet ik nu uitgerekend natuurlijk nu naartoe. Ik ga naar ROC Flevoland, mijn werk. Waar komt u vandaan? Friesland, Lemmer. Het was zeker erg op de weg. Uurtje of 2 onderweg ben ik nu. U bent het zat. Ik zet gewoon door. Ik ben er dadelijk en dan krijg ik koffie. Ik kom uit Friesland, uit Franeker. Hoe zit het op de weg? Nou, tot Emmeloord helemaal geen sneeuw, helemaal niks. En vanaf Emmeloord begint de sneeuw en Lelystad, dan wordt het wel wat extremer. En dan is het echt heel langzaam rijden. En van dat punt tot hier naartoe, hoe lang heeft het geduurd? Ik denk dat ik gauw bijna 3 kwartier over gedaan heb. Aan het begin van de middag komen de eerste Friesen waarom uit de sneeuwgebieden. Van de morgen eerst tot aan Meppel gaat het hartstikke best. Maar voorbij Meppel, toen waren het eigenlijk richting Hogeveen het minder. En bij Almelo daar rond het vast, daar had ik 50 kilometer file hoor. Dus ik ga al 3 kwartier langer werken van de morgen. En vooral mensen die zijn benauwd, vooral mensen met gewone auto's, dat zijn benauwde mensen die door net rijden. En dan mij maar een wachtje. Waar kom je nou bij? Uit Waalwijk. Midden in de sneeuw. Ja, dat weer een grote bende. Je bent over onderwijs naar Friesland. Wat jij er dus kant eruit kwam? Nou, eigenlijk wel een beetje, maar in achterholen van ik wil de drukte voorwaarden van die jongen. Dus ik ben eigenlijk echt maar even terug hierheen om een bakje koffie, omdat ik wist dat het hier goed was. Dus ik denk, zet nou even terug en dan een bakje koffie en dan tot het laatste eindje nog even.